In Eindhoven is een nieuwe grote teststraat voor corona opengegaan. Dagelijks kunnen daar 5000 mensen getest worden. Landelijk zijn er 8 van die zogenoemde XL-teststraten. Eindhoven is de enige in Brabant. De teststraat aan de Anton Kolenlaan bestaat uit 22 testplekken voor auto's. 12 daarvan zijn voor sneltesten, waarbij de uitslag binnen een paar uur bekend is. En daarnaast zijn er nog 4 testplekken voor voetgangers. De eerste dagen worden er 50 militairen ingezet om de testen af te nemen. En daarna worden die vervangen door nieuw geworven GGD-personeel. De XL-teststraat gaat 12 uur per dag open. Deze weken lopen er 50 militairen rond dus, om te helpen in de opstartfase. Het parkeerterrein is veranderd in een soort festivalterrein met heel wat tenten. Druk was het nog niet. Het moet allemaal nog op gang komen. En gaat die volledige testcapaciteit benut worden, denkt u? De vraag kan er zomaar zijn. Wij zijn in ieder geval heel goed voorbereid daarop. En dat betekent dat wij ook vanuit het land kunnen ondersteunen mocht die vraag zich voordoen. En dan kunnen het zomaar 5000 testen per dag worden. Dan loopt er hier een mannetje of 100 aan personeel rond. De commerciële teststraten gaan de gevolgen voelen van deze XL-testlocatie in Eindhoven. Want die commerciële zijn ontstaan toen je nog dagen moest wachten voordat je getest kon worden. En toen je ook lang op de uitslag moest wachten. Dat is nu voorbij. Als ik nu bel, wanneer kan ik dan hier getest worden? Maar wellicht kunt u al op dezelfde dag terecht. We hebben voldoende capaciteit in de regio. En dat betekent ook dat u binnen 24 uur de uitslag krijgt. Want ook sneltesten kun je hier doen, alleen kun je daar niet zelf voor kiezen. Bij zo'n test is de uitslag na een paar uur al bekend. Het zijn militairen uit Oorschot die deze testen de komende weken uitvoeren. Dat is wel heel ander werk, toch? Absoluut ander werk, maar het heeft wel raakvlak met ons werk. Ik heb namelijk een eenheid die zich ook bezighoudt met chemische en biologische dreiging. Dus wij zijn ook gewend om in beschermende kleding al te werken en al met een dreiging om te gaan. Van 8 tot 8 is de teststraat open, maar dat kan zomaar langer worden, mocht het nodig zijn.